Met niemand maar mezelf in die race. En al mijn day ones zijn er nog steeds. En ik heb zoveel moois om mij heen. Maar ik heb no time to waste. Ja, nu gaan we heel hard blank gaan sparren. Liefde die ik voel, die was niet altijd zo. Werken doe ik non-stop in mijn hoofd. Niemand gaat het doen en ik ben liever solo. Ja, nu gaan we heel hard blank gaan sparren. Liefde die ik voel, die was niet altijd zo. Werken doe ik non-stop in mijn hoofd. Niemand gaat het doen en ik ben liever solo. Wat vindt u ervan dat de snelheid van de snelweg van 130 naar 100 gaat? Een verstandige oplossing. Dat levert alleen goede dingen op. Minder ongelukken, minder doden. En dat scheelt eigenlijk maar een kwartiertje op een dag dat je er voordeel van hebt. Dus het is veel veiliger. Heel goed. Waarom vindt u dat goed? Nou, omdat ten eerste voor stikstof, voor natuur, voor veiligheid. Dat is wel heel belangrijk. Prima. Het is goed voor het milieu, het is goed voor alles. En ja, als je naar 130 rijdt of 100, je komt er even zo goed. Op zichzelf is dat goed. We moeten met elkaar toch iets doen. Alleen, ik hoor niemand erover. Men wil dus dat doen om de bouw weer vrij te krijgen. Dat men dus nog 100.000 huizen kan bouwen. Maar ik hoor niemand dat als er 100.000 nieuwe huizen in Nederland worden gebouwd, dat die ook weer vervuilend zijn, wat ze daar dan mee willen. Ja, dan gaan ze steeds een paar achter de kast mannen en dat heeft bijna zin. Fran van Duitsland, Sim blijft nog steeds wel heel hard rijden op de snelweg. Wat vindt u daarvan? Nou, dat is onze grote voorbeeld. Daar rijden ze gewoon 130, maar daar denken ze ook meer om elkaar. Zeg maar. Het is meer ruimte. Maar ik kan me ook wel indenken dat ze zeggen, ik ga ook naar de 120. Als wij een goed resultaat hebben, dat. Maar de afstanden zijn veel groter, dus je bent langer onderweg. Maar voor Nederland is het gewoon 130, of dat is van de zotte. Ja, dat is groter land natuurlijk, heb je veel meer verspreiding. Denk ik tenminste, ik weet ook niet, maar ik denk dat het ervan komt. Ja, we hoeven niet voor een ander te praten, dat moeten de Duitsers zelf weten. Maar die komen ook langzamerhand, komen die wel terug op het snel onbeperkt rijden. Zou u zich aan iedereen aanraden om gewoon 100 te gaan rijden en niet alsnog 130? Ja, gewoon 100 rijden. 100 is hard genoeg. Jawel. Houdt u zich dan altijd aan de maximale snelheid? Ja, anders had ik wel een bekeuring gekregen. Ik heb daar nooit een bekeuring gehad. Dus, ik heb mijn militaire rijbewijs opgehaald. Dus dat is anders dan als tegenwoordig les nemen en je laat los. Dus, en dat blijft het hele leven blijft dat bij je. Dus, Rijdt u zo vaak op de snelweg? Ik rijd niet uit, 130 om. Ik rijd nou meer 100 als 130. Dat is heel veel op de snelweg. En houdt u zich altijd aan de maximale snelheid? Ik heb nooit geen bekeuringen, dus ik neem aan dat ik me dan redelijk aan de snelheid hou. En dat zal toch wel eens een keer natuurlijk wel eroverheen gaan, maar over het algemeen genomen. Ik heb 260.000 kilometer mee gereden en eigenlijk nog geen bekeuring mee gehad. Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Zijn de maatregelen genomen? Nou, de maatregelen zijn genomen omdat het stikstofniveau in de lucht naar beneden moet. En daar draagt dit aan bij. Gaan mensen zich er ook echt aan houden? Dat is natuurlijk de vraag. De overheid zal de snelheid wel handhaven. En dat zal ook wel maken dat mensen zich er uiteindelijk aan gaan houden, denk ik. En komen er dan ook meer flitspalen om het te handhaven? Ik heb geen idee, maar dat zou kunnen. Meer controle, dus flitspalen zou ook prima kunnen, ja. Normale auto's, vrachtwagens, maar met 10 km per uur verschil inhalen. Ja, dat zal voor automobilisten best lastig zijn. Dus het is niet een maatregel die door iedereen zomaar als plezierig wordt ervaren. Maar ik denk wel dat het een noodzakelijke maatregel is. En in Duitsland gaat de snelheid is natuurlijk bij heel veel stukken nog steeds onbeperkt. Kan Duitsland dan ook niet wat gaan doen? Nou ja, dit werkt natuurlijk het beste als alle landen maatregelen nemen. Dus dat zou een goed idee zijn als andere landen ook hier iets aan gaan doen. Ja. Denkt u ook als Nederland een goed voorbeeld geeft dat meer landen gaan volgen?
Ja, nou ja, je kunt het beste maar beginnen bij jezelf met dat soort dingen. Dus dat zou goed kunnen dat andere landen dan volgen. Iedereen moet in dit soort dingen zijn verantwoordelijkheid nemen. Dus ik denk dat andere landen ook wel maatregelen gaan nemen. De conclusie van de straatinterviews is dat alle mensen het goed vinden. Zoals de wethouder en de mensen op straat. België is inmiddels ook al van 30 naar 100 gegaan. Dus Nederland heeft een goed voorbeeld genomen. Dit waren de interviews en ik zie jullie niet de volgende keer. Doei!